Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, brada, jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk, Theodor Presida is het altijd speciaal. Vanuit Rotterdam bij de heer King. De heer King, je weet het, de heer King, Tamaitaki. En natuurlijk, Isabita Fasanego. We hebben barwa alles maar, een bombi Jody. Vanuit Rotterdam, de heer King, Friday. Nou, goedemiddag, goeie vooravondmiddag, brada met tak alles maar. Alles heeft grond tapo. Wins pode met baron odi. En lek van mijn taki. Mijn tak overdenks. Ten tak strana mana alles ma. Hindu jojo blagama inji. Sneesi. Alles ma met bar odi. Zijn met baron odi. Omdat mijn volk zei sabrara na asa. En ageslik. De dee komoren nader. Uno feta was ref drape. Big me big uno. Uno feti. Takasal lek fasamus de. O taxi zijn naar Conre. En dat midden toe. Baron Odi. Mooi meneer King, ga go verder, want even een pauze bij de. Ik ben was er even. Ik kan het me voor even. Een pauze bij de. Een pauze bij de. Ik ben gewoon even van de in de Conre-revie. Maar goed, wat is jouw safari op de afgelopen tijd? 3 weken binnen bij de, maar van af, hoe is het gelopen? Nou, moet je eerlijk, eerst een safari me op. Ik betekent met dat ik maar pistem hier een interview voor jou na meneer Vreese. Brada, meer is steen tak ai. Brada, ben je naar Inter, brada. Je steen naar Inter. Dat is Mooi steen. Thank you. En safari me op. In een interview dat schreef je, want later misschien want trouwen een vervolg van me. Dan, ja man, big up, is dat ook. Mooi man. Big up. En mijn mama, bespreekt me persoonlijk helemaal. In dat interview dus je over van mij denken na. Trouwens met kijken vanaf het begin serie met me kon tapa voorgrond is. Serie met me zoet me nog zo kon naar voorgrond is. Na over papa, brada, DDB, Lano, Bouterse. Eigenlijk ama men zou van maar leren schaken, maar met dat ik ongelukkig heb zat op schaakbord. En we rempen. Staan heb zat op schaakbord dan alles mannen doen. Alles mijn karamannen nou. Ja toch. Alles mijn karamannen. En moet ik gewoon zeggen, before me tak alles baga. Die Bouterse ook maar paar horen kon als een man een politicus. Die man was geen politicus, die man was militair. Sporttrainer. Alles maar met een man tot politicus. En eigenlijk hij heeft politiek voesteren. Ik begin in de jaren 80. maar begin heel ver daarvoor. Heel ver daarvoor. En de man die bij die geri, ik van mij dat ik ook na papa pengen naar las man. Maar gwang lang kona finishang naar Chandrika Prasad. Sabito. En de man had het over NPS. NPS nou morgen die verrader nou minder. Verleden mijn arkiwa interview voor meneer Rusland. De man stelde me een vraag. Voor samen op beginnen. Moet beginnen kost NDP 10 jaar de dienst naar. En vraag me eigenlijk dat joh. Zet aan de reporter in Suriname. Maar stel me een vraag dat mij tegen me fratsen. Ja, maar dat bedoel ik. Meka praten uit rustig. Ja, tegen dat joh, dat mijn actie toch. Ano dat mijn actie brada. En ano dat heb zij naar Conre no. Zij heeft zij naar Conre brada na hasa. China na bigi. Wie tot ras na you. Mi hoop dat we arkemi.
Dan vernietig de mas en vernietig haar kinderen. En de man kon vernietigen haar kinderen. En dan dus eigenlijk alles maar drink, babao papa in haar kinderen. Wie suma interview suma, no man stelt de man vraagt what about a plan voor VAP, een 10-jarige plan. Nou, wat men het erover. Eigenlijk een 10-jarige plan niet bestaan. De man die weet erover, papa Anton de kom, de sapsam zeggen de mama, meneer, de man mora. Eigenlijk de man poer de man uit de lucht toe. Nou, once men het over een 10-jarige plan voor VAP. En een 10-jarige plan voor VAP, eigenlijk een man rond. Is dat aan mij dus sabwani. Aman Espano, want we zijn mataki. Brada, ik hoop dat je stel me wat aan het schrijven moet worden. Dus ici, aan het tak na tersma konte, je bent de drape. Dus ik hoop dat je vragen die je stel me na. Boom, vragen is dat toch. Sansheid zijn naar kondre. Want tjan nanga de man fan. Ik moet mij dus zeggen aan Brunswijk. Trouwens, ik ga me naar wat mandatory schrijven. En daar alle binnenland beloop boven bericht dat je allemaal daar Holland dat samen leggen. Maar dit is beter voorproef, brada. Mooi zo. Dit is na voorproef, ja. Ik snap dat die wel cultuur dat die man is onterecht. Ja, veroordeeld. Maar ik ga er nou toch? Ik ga er nou. Als een sabboy voor Chantaki. Je ziet dat. Agilaka boy, de van mij, a boy trouwens nieuw bisma, men had over sabboy takken, maar is lekker agilaka boy trouwens nieuw bisma. Want van mam heeft bouten zo bij takken zo. Maar alles maar was aan die takken bouten. En bijna alle de man, boy de 10 lolo partij, met de lolo partij, want de allemaal ben bestrijden man. Teneman bekar aan actie naar straat. Paramari bo be broko brada. Maar goed, ik wil als zo'n voel een president taki, een speed kadoro. Ja. En je ziet dat if once maar in een kondre, takasan dat die, dan zijn we. Dus kan je ook bijna maar een non iemand bari kap tro soort met die. Isa van de daar zo met die tori. De bok kapel soort met die. Kapel soort met die potje aan bari. Tramai tak lolo sanda mai taki. En mij tak de man los troten de man. En nou, het is bewezen, brada. Aboy taken sani. Alle de man die want te verklaren. En de man die het verklaren aan een lauw maar aan een minister, dan op een DR, dan op een sanna, alle de man die want te verklaren. Terwijl aboy tak duidelijk in de verklaring aboy tak. Aboy tak meneer ook gilanti moro. Ola meneer ook gilanti. Tak de man is tak hier nou. De man jama, de man potama tap nou dat is nou. Brada, suma euro voor de gek. Maar aboy tak tu bauta be moro pa. Maar dat aboy taki. Dat aboy tak tu tak vast van man voor oordelen man. If aboy tak sandati. Maar is dat zijn moest doen. Soms alles man doen. Dan draai luka heel rechterlijke magistraat. Daarom met tak jongen. Ik zou me weer verklaren, want jongen de staan niet toch. Die boot heb ik maar pas China en kom. Daar ben ik gewoon vader pot voet aan wal. Heb ik zien alle de man is gewoon zo. En FDB op de man voor pot de van tribunaal. Mina basina kontra barara. Mina tak zei sa. Je nou rechterlijke mag maar mina wet geven en megi wet. Dat tak kon straf niet. Maar bouta ja. En als hij niet meer tak toe die bouta te kontra. Heb ik horen kontra mensen zo'n 10, 15 jaar lang onder militaire macht. Dat heb ik kontra bevraagd want daarmee tak aan de massa die ken kundenti. Praxeri, loba kondre, lob mi, moro ga kondre. No na gerlek. E quando di la sina kondre, ala da mana de nama. Ma pura to. Isa di benda sana be praxeri, sa sai dem be praxeri. Me rei to pon pasi. Isa so pati bere. Na praxeri. Hai. Mira, ya pasi. Saya na pasi. Apa sih itu? Brada. Apa sih itu, Frey? Brada, tok de man fita ama com pasi somar. Pada di moto fa pasi da fala uma fila. Dan dia kota pa ouro pasi. Dan dia kota pa ouro pasi. Da pa pasi ati kasir ika jigas. Metegi brada. Ati moto fa pasi tak yo beni Rex. Nee, zit ook. Yo, fala uma fila. Als aan 4 baan, gescheiden banen, dan gaat tussen berm. Dus wou dat doen sani. Brada, toch de man vindt dat aan de dan nou is dat sana mai tak. Miri dan safa
van vrouw voor de mijn karama vrouw te gaan maar openbare werken. Dat de maar ook begin een berpaal, zogenaamd, die wan broodje. Maar dat is je moe. Is je moe in de next tomorrow. Maar dan moet je berpaal. Dat zei je de man doen dat niet. Dat de man met broodje. Zomaar je hoort voor de gek. Zomaar je hoort voor de gek, brada. Dan moet je net zo mooi, brada. Brada de man, brada, de man is minus sabiara. Minus op wat de man instrument ook is in trouwens, alle de man. Trouwens, a man is de kaart Oostburg, ja. Ik zou allemaal zeggen, maar biggie, de man. Brada, look nou met Juntori, o tek un pen na papier, o scrivi, dat ook wat door. Tak same taki, actie same actie. Brada. Oké, ando maar zo, en ten tak asan is met tak en morgen specifiek dit en blakamara. Frans en blakamara is doina DNA, de kaart en strefi assembleeleden. Vooral aan de batak, hij is geen van elkaar en zei elkaar. Ze gaan voor me. Ik ben crimineel. Heb je toch? En je tak den staan is in het parlement. No one's man am take you next. And of course no one's my in Afrika business. Ready? Te tak is aan Pakistani want tata mij tak is aan mij. Tak is aan bij ne me kan maar horen maar voor. Amai tak is aan mij kaarten maar NDP criminelen naar landvernietigers. Jongens op een maar gewoon tak jongen. Aboom. Dat is maar tak rustig. Maar ik volg gaan staan want een minister voor Binnenlandse Zaken, maar toch? Nou, alle onder minister kan ze doen toe. Maar dat is zo rammel. Dat is een rammel. Dat is rammel. En aan mij tak dan is zo rammel. Dus man kies scoren maar is tak rammel. Oostburg tak naar rammel. Mevrouw Silas tak naar rammel. Meneer Van der San tak naar rammel. Dus het Mino tak naar rammel. Dan tak nou tegen. Bode blaka brada nie. Tegen de Hindustani brada. Tegen de Japanese brada. Tegen de Snesi. Tegen de Indi brada. Luku zijn naar kondre. De manisi, de bayawa met karabaka, de bayawa met het karatrone, want we vinden dat scheldnaam. Maar de man moet willig de man die bezig is vernietigen kondre. En voor de man vernietigen kondre, de man vernietigen kondre dat de man ik is akondre in de anu. En anu no de man doen, en anu no de man digging. En dan geef ik het kapano. Want luku samsa. Die ben de chimbo in zijn lanti best ben dit ook. Lanti best ben dit. Van je openbaar vervoer kan daarna in particulier anu. Kan je, want hier kan de quota gaan vanuit 100% of 25% kan de. Maar 75% je openbaar vervoer moet daarna in je anu. Is toch waar? Die branche ben de. Abe den land die anu toch. Alla udu wispa udu bek mopo. Alla man die wan tak de roke udu moest konen land die. De man brokken dat die. Nou de man die bezig openbaar, trouwens rechterlijke man. Den in de man is het ook winst sa epsa in een kondre. De man nee, hier niks. De man hier de man zei, maar is echt wat timblaka man. En de bawa is vergeten, en van tien staan niet doen staan. Look at die boy, die jogi pota boy, voor ik teken papier again. No want man het akatori dat moro. A boy ma be kreeg, dat op televisie. Dat blakas ma be steun a boy ma, want jogi pota teka boy la go poti, teka boy teken papier uit a boy na een zogenaamd inspecteur of weet ik zang in tegen papiera. Hoe jij ons affatori dat hij? No. Joge wat kan ook gewoon zijn. Next in hier. Maar mijn kabine maar belangrijk maar kan er hier staat rot bij mezelf. Dat mijn sabiara. Dus als na toen maar voor gaan heb ze de een de ander hè. Nou en met de hamara pasanisi. Allemaal die el locasanisi trouwens kan het man de locasanisi is voor mij. Ne kon afes van tra camera futeire man takere no op een boven accident man tak samsan anga plan. Accident gevallen kolide de man epot no tapu na onder minister na minister dat. Maar jere nou. Je bedoelt de Hindustani. De Hindustani, pardon. Accident man takere no. De man FP een plan toch. Of er de na plan. Of ons heb nak plan. Want dat gerek no kan sa plan. Amo tegera mine tek den trama was kera de man NDP toe. Want brada adin. En dat ik me magi, want die roko en die chakoni.
Maar zijn we niet op een moment dat we een plan voor VHP toe. Je kan voor tijdens maar morgen beter, want je kan draaien want je naar de staan niet toch. Alleen je nou wat er in de staan. Je kiest deze bouters. Maar dat was het was. Maar ja, natuurlijk. Zwaar bro, maar dat is niet zo. Maar in staan in uiterlijk, maar denk dat innerlijk, zeg je dat, en verstandelijk, aan denk wat het trafasi. Ik denk aan Kondre. Maar denk ik dat aan mijn leider leren man. En ik vind dat de man voor een NDP. De allemaal, mocht je naar mevrouw Simons toe ja. Dat kwam toch over NDP of Bustotori. Om Karamaneng. Karun leider neng, wano leider, amana hu leider, amano dedete. Maar gelek maar direct ba. Alas maar vergis pa mande. Alas maar dat editor met andere woorden naar de vind die staan logisch. Dus bijna allemaal kies scoren maar allemaal. Zeg je toch? Maar een man bij de amana denken. Maar nek de vergeten. Die NDP na bedete. Naar de militaire macht ben de macht. Maar bij barri tijden maar dat je hier voor een bos. Dat met een bos van Panja. Dat was de leider. Dat was de leider. Dat was de leider. Een echte leider. Atenat alla voorulang op en akkoord. De lone Panja. Nou misschien wel een oude man. Maar is toe volgens mij Kasmijna's. Die bedachten naar hier van man tot. Alle blakken mij op een partij. Accident zijn er Wat partij op elkaar? Maar op een partij toe. Oké. Moet alle in trap Dus de partijlijn hoor. Ik de partijlijn. En doe ze mij op de partij. Zo zo blakken man. Is dat de mij de zin in Rotte Boembra? Hé, maar ik zou even mijn kortimo voor even namens Cultuur TV weer condoleren familie voor Sloten natuurlijk. Ja man. Had ik gehoord? Ja man, ama bedemi voorzitter toen aradi me aan lete te voor een papa aan de kom. Snap je toch? Want mi baba man dat me app. Zuma, Sloten. Kenneth Sloten. Kennis sloten. Dat me was dat ja. Am dat ding van asrana. Me go met kennis aan maar betakken maar. Ama bij de Nasani? NDP toch? Ja maar bij de NDP. Oké. Maar met een NDP'er. Ja. Maar daarom de man is voor aan papa aan de kom. Alle de man een NDP'er. Oh? Ja man. Oh, maar bij de voor Asani toe? Ja maar bij de voor aan papa aan de kom. En maar bij de voorzitter. Oké. Maar bij de ongeluk man. Ja? Maar bij de ongeluk man. Ja, is een praten hoor. Ja, want ama met takasan voor Abrahams toen, no? Ja. Ama met va. Ja maar nu met allemaal iemand terug hoedanigheid mee, want nu met allemaal mee in een uitzending toe. Nu gaan deelnemen naar een uitzending. Maar ben gewoon naar een Tori of zo. En dat met allemaal mee. Oké. Want we zijn de tak trappen. Maar was niet op zo'n mondje gevallen. Tori, also de drapa. Tori tagi. Ik nog al eens rest in peace, ja. Till we meet again. Till we meet again. Rust in vrede. Mooi. Ai, maar dat ik volg deze aan die morgen varen, want nodig de bestarief op een bakken hier Tori. Brada. Want in Amerika heb je 15 de prijzen gaan ook toe bakken, maar de salaris nee gaan ook toe. Maar look nou, maar daarna met je toch, zijn met de bestarief kan gaan ook toe. Omdat dat niet particulier aan het op. Ja, maar buschauffeur ook, toen moest je gasoline en rem. Ja, maar los voor de buschauffeur. Een brancheorganisatie, den in Hindustani ani. Snap je dat? Den in de man, dus de man doet zogenaamd naar buschauffeur. Want meer was aan mijn tak joh. Maar voor zogenaamde buschauffeur. De maar licentie, de maar vergunning. Maar de man is roko. Maar dat meer het toe dat je. Maar dan maakt het money, want de man heeft een loon. We zien op een bus. Ja, maar bus. Ja, maar vergunning. Ja, maar vergunning. Take money. Je hebt subsidie. Maar en dat na denk je, maar zo moet controleren aan dat dan. maar dan leg je toch, no, maar dan controleren. Allemaal zijn een boom. Dus if je dat zegt, dan je kan make money. Natuurlijk. If je op want to Matthias doen zo. Maar zo'n money heb ik brada. En dat den Hindustani want dat na plan voor de man. Maar na alle Hindustani doe dat die. Nou want toe. Ja, daarom sorry toch te met dat me sorry Hindustani brada me alle trabara me kade nee. Ano de man had want alle de man epina nelek fa de ras epina. Oh sorry wat rasane.
Bouwt me van Holland, kasser naar bouwt si van Holland van mij regeren Holland. Sociale voorziening. Maar ja, sociale voorziening die alles mij verland ook. Dan pota sana team werk. Aman tak nasa so blaka ma mus kiezen. Alles ma be kiezen man. Ena man sko sana man do. Man kan dan weer, man maak een panja. En alles mij ba kan doen maar van mij in se bon staan die alla mij bat tak man do. Van mij mevrouw Simons, van mij jullie tak man do mus daar. Maar hier no takera, want dan mannen de boon staan. Sociale voorzieningen, naar heel groot tapu, maar West-Europa. West-Europa na king in a sandati. En zij met de king, omdat je stapt dat je, if you den al top, dan je zorgen voor onderla. Onderla kon nyayo. Want alle revolutie is biga onder, en zij met revolutie begin. Te angry kirisme. Te angry kirisme, dat kon zoeken pa nyande. En van nyanda loopt naar dat drapen de kote kan nyan. Punt uit. En mevrouw, wie zou terugkeren, wie zou nog de voortouw? Dat moest de was speerpunt fitu. Die sanat moest komen. Alle voorzieningen die ouders maar ongeacht is, maar moest komen. En de rechterlijke macht, bij Bari, if je reken afnangen naar manati, naar de maatregelen afnangen Bouterse. Bouterse had vertrouwen in ze. Bouterse hebben vertrouwen in dat ze zijn eerlijke mensen. Allemaal boeven, dieven, benden bij elkaar. Hij met tegen. Moet je maar vatten even. Ai, dank Minister Amok zitten. Amok in het parlement. Ai, ja. Minister Amok zitten. Maar niet Amok in het parlement. Amok verdedigen gewoon stelling. Amai takken. Maar volgens mij dat wat er begint keren, man. Nou, maar takken hier, man. Oh, naten neki even. Ik ben zo achterlijk zijn wij tak dat weer. Ja, wat er kiri daar naten neki. Dan dat je naten. Dus dat maar tak hier nou. Hij heeft een droge keel. Oh, 3 maanden aan een vochtige keel. Maar dat was naten neki. Neki na door ze brak. Maar zo dat is mijn takkie toch? Maar dat niet dat je even. No, maar dat kan zijn uit brada. Je hele minister. Oh, minister, wacht ik. Dus na voorbeeld dat de minister opkomen door je, die moest komen. Maar bijna deed jij naar Osara met tegen me lachen met dat hey boy. En een man moest dan een voorbeeld die opkomen door je. Ja, letterlijk vertaald ook. Hé, maar ik ben precies 25 november van de school toe. We wakken zo netjes in de maand. No man, de mannen hebben wakker netjes man. De mannen hebben wakker netjes? No. Energie? No. De mannen hebben wakker netjes. Is je parade? Is je parade? Is je chan? Ah, misschien. Maar leg je maar staan, ik ben via Luko, ik ben via tak mina sina toch. Je ziet er een maat wakker straatje toch. Je ziet er een wakker toch. Als hij naar straat en dan gaan brada. Maar put op ook wel loop toe kniehoogte en dan gaan we naartoe. Dan maar wakker en brada moet tegen eerlijk dus misschien. Dus 25 november, misschien gisteren. Ik zeg voor zij misschien gisteren. Beide. Ik wil ook al veld op zetten gaan bij wakker. Ja, ik ben ook goed. Als hij ben mooi. Je bedoelt onafhankelijkheidsplein. Hij ben mooi. Zij zie. Volgens mij de mafia pepe jangan tu kongres drape lo play drape dan mau bulasan op. Hey brada, de man is echt een vernietiger. Brada, nou om mij dus ik had bijna voor jaar langer de mastap takeren nou. Asan se kombaka. Maar droge tijd bij deka dit. Maar maakt niet uit brada. De man bent natagron je bedoelt. Ano natagron. De man bem sorgo tak je op pekal plaka bij de man vela maar op dat man pot alles aan groen. Maar money na deka nee man. De man. Man ay ale die man na bij de. Na man pai taxi ki chat. Nou brada, alle grap op stop. Misschien voel ik afveld dat ze mij wakker. Sabi toch. Dat is op precies zo. Dat is 10 gras die drapen. Dat mij wakker en moet tegen eerlijk zeggen brada. En van vast maar no. Dat was geen marcheren. Het was geen marcheren? No. De man bij wakker netjes man. No. Misschien in de houding. No, de man salueer mooi. Vraag ik wel ook toe mooi. No brada, moet tegen. De man doet de best contact zo.
Tekio Krabasi ano sheng, Masa Pemba ano sheng, Begadoti ano sheng, Natambum Fui ala. Ze hebben het best gedaan. Ja, met de middelen die ze hebben. Maar het was niet goed. Dat is schandelijk. Ik zeg het ook. Als Andy zie, ik zeg het ook. En dan wat moet je zeggen, toen moet je zeggen. Je trekt de mago train eventjes. Waka. Nee, brada. En allemaal half waka. Ik zeg het ook. De groep beka de morop ching. Maar dan ben sorry dat ik lukt nou. Brada, na vraga, na nga sana we di siara. Want dan moet lukt dat je sumana na man. Fa parade waka. Fa na mai waka. Aga elektraman. Dan denk ik, waarom allemaal naar beneden? De mannen ben jij het. Apa sih tadi? Apa sih tadi kau tua apa gini? Angri bekir mai. Angri bekir mai berada. Dah gelek dah frau bawa kamu orang bekir murah deh mah. Murah deh mas mah. Ja, maar ben je de best bang. Brada, we gisteren naar Shaman. Moet ik ba. Tu organisatie met de lobby naar grondtapel is naar school toe naar Sudati. Maar de man deed toch? De man moest de maar met je gewoon, dat naar mijn mening. Je nou als school gewoon Sudati, brada. Ten maar berg in het geleid, brada, eigenlijk jongen. Dus die jump ook nap in het geleid. Smamus maar lukt dat je eigenlijk analytisch maakt nap drapen maar naar popchi. Maar dat naar beneden man. Nog een vrouw. Tramang nabi stak yo, amang nabu amas koru sakaga ondro. Dat is one nokang. Isabi toch? Tegen nabi nap in de houding. Want toen ben ik klaar, boem, traai in de houding. Want toen ben ik. Ja, dan is het gewoon toen ben dat toch? Kan je afval je op, want toen zijn de En dan want toe, brada. Het gras, het merendeel. Nobede in het gelid. De mannen bewaken in het gelid. De bewering. Zo, dan maar beweren. Met deze dat karawa tot de mannen ben je. Ten maar draai een bocht. Brada, dit is afzij draai een bocht. Is afzij sadra. Stel waka. Kotaki ifudu in een straal voor. Dus stel waka kotak de mannen ben op de foto 90. De man daar drap aan minder toch? Is dat weer voor een cirkel. Maar tegen draai een bocht. Ik foto moest komen bijna 90. Na 90. Ja, 90 voor 180 graden. Is dat toch? Dat foto moest opkomen napo. Is dat toch bijna gelijk naar een heup. Zo je moest op een foto, want je draait maar bop. Maar. Dus ik ga de man op een foto op de grond. Maar je bent de Sudatina. Ik ben de Sudatina. Maar Sudatina is niet kinderen. Hey, maar als je ziet dat zei. Ah, nou, dat moet je zeggen, niet brada. Je saben. Ik saben. Maar dan weet je dat je foto moet doen. Omdat net lukt toch? Kan je naar trakken onder dat zo? Maar ze naar dit zo. Maar Sudatina toch? Sudatina naar school toe. En brada, nou, soms tegen altijd mijn loopding organisatie, maar mijn loopwet en regels. En als je dat je go van man, dan moet je ervoor. Maar ben je Chichan, op het podium? No, mijn Chichan. In de Chichan? No. Ah, maar moet je... In de Lugo Safara, moro. In de Lugo Safara? No. Oké. In de Lugo Safara, moro. Natuurlijk. Mooi, dat was een droge tijd, kan je daarom de agressie bij Piripje? Nou, maar heeft net met droge tijd te maken, bro. Misschien pak je wel verdedigd, want je bent er niet. Ja, zeer tuurlijk, ze naast je alleen afvielen de. Ze naar mijn contract toe. Nou, alles goed kwanderen, maar afvielen. Ze naar mijn contract toe, maar ik heb het even net de waarheid. Hoe ze heb staan na zijn zie, dan blijft het zo. Ik heb het al. Mooi. Je moet kunnen aankarten. Zeker, zo is dat. Ik is maar dat je moet kunnen praten. Alles wat in een boek. Nee, maar het is mijn vrede taki toe, omdat ze worden man doodgemaakt natuurlijk. Hè? Ja. Het was mijn vrede. Ja, maar je moet praten met een kossie, dat is dat ding. Maar dat is wel lekker. Het is maar begin takje, dan af kossie. Alles maar begin tak takjeren. En mensen sabiera. Ik heb zo'n China Instagram. De maar de interviews maar. Ik heb zo plakken maar die binnen komen. Hey, dat ben je dat kwam niet. Ik heb zo plakken maar. De mannen interview. De mannen interview die staan in de mannen interview. Ik heb de mannen maar vinden maar dat is strategie. Ja, dat is maar voor de. Over zo'n plakken man, de plakken man en een plakken vrouw, jong wang en een oer wang.
Mevrouw, wat is uw mening hier? Meneer, wat is uw mening daar? Dan vraag ik, jongen, ona blaka mama di na kodre. Maar om te zien dat ook tegen mij protesteren. Suma jij protesteren. Terwijl ik denk, die bouw dat bij de barada. Ik denk, die bouw dat bij de moment. Hè? Alas maar bij Castrati. Alas maar. Want die baby zijn... Nee, maar betek de baby tijden met 3 bakken baby zijn. Ik denk dat dat was trainen. Maar dat moet weg. No, ala mais sugu tak pe bauta de. Ala mais sugu pa. Isaba pokuta. Jimmy Orusso. Ai. Isabe. Sabe a mana MPS. Olha MPS. Jimmy Orusso. MPS ai. En mijn klas, dan met hij min sabe op het moment. Look as aan is toe. Men sabe na man bede. Ja, maar voor mij was aan voor NDP. En moet je eerlijk na je collega, meneer Rapengel. Namsa. Maar stel maar een vraag. Is dat toch? Toen mama stel me een vraag. Dit is maar voor NDP. Dan pas mama stel me een vraag. Zou de algemeen zijn naar Kondre nono? Want bijna 4,5 jaar de man de bezig in naar Kondre. Maar is dat zo'n vraag aan stel dus maar. Ja, maar een second vertering over een vijfering. Want een onbedaamboen. Dat door onschuld met de man is dit zo. En dan persoon beslist dat is maar NDP. Ik snap het ook. Ik snap het belangrijk, maar ik snap het ook. Nee, brother. En dan was straf afgesteld me. Zij zegt dat no. De NDP dan de regering. Maar je moet toch 11 vragen kunnen stellen? Nee, maar je mag. Maar ik mag ook antwoorden hoe ik wil. Ja, tuurlijk. Vragen staat vrij, antwoorden ook erbij. Je stelt me een vraag, ik heb een piketje op een vraag voor jou. Want jij gewoon dat brada. If je nou niks voor actie mee, daar hoort het hiermee op. Dat kan wel brada. Ik heb een actie mee dat ik door niet te doen. Met de man hij haalt de rommel dus uit. En praat je tegen me dat je naar brada. Zij vindt dat Samsa is dit, zij vindt dat Samsa tries dit. Begint dat dus aan dat nou. En Anna is wandelen. Meneer de TV doen toe. Ja, maar onschuldig met them. Hé, brada. Dat net je pleit aan een journalist. Maar dat zou volk, zoals mijn tak dat hij toch kan de mijn tak zou volk het takkie. No. Wat is mijn takkie kan de ik zou pas zeggen, maar NDP moest verdedigen, schreef je NDP moest tak. No, dit zo of zo dit zo. NDP dan niks te verdedigen. Ja, nou een journalist aan mij stellen een vraag. Nou, je moet spietje. No, pak napo. In een beetje. Dat nog precies brada. Je mag verdedigen, schreef dan. Nou, maar brada, mag ik verdedigen tegenover jou? Wie ben jij? Als journalist stel je een vraag, dan denk ik oké, geen commentaar of zo. Dan denk ik dat hij. Dat mag. Dat mag. Maar dat me leg je het maar voor. Me dat mag stranden, maar dan zal het zijn. Hey, boy, abu tak sana ti. Stede bakan na me era tori. Nou, san sepsa no top. Men zo vieren. Samsa, Jim Tori. De man voert in scooters en de man op voergongen. Ja, dat dat. Amir, was wat zei, gon lassie, maar de mij, zomaar de mij vertellen. Men dan staan hij vertellen, maar moet tegen iemand die beter kan zijn ziekbaar. Een boy die zie of een man die zie dat de kar limbo. Die man is een verraderlijke man. Die man is een slang. Zij deed tak zo. Ja, maar nou was journalist, maar doe ook al dat tak zo man. Ja, nou, moet tegen. En vooral dit mag NDP. Dem look bonama. Je weet waar, denk maar. Ja man, amai doe Niet ook al. bewijs. Ben ik kan sorry dat een man is nou een sneaky. No. Maar dan moet sorry samen doen. Dat is al die aftakkie. Maar je dan moet sorry samen doen. Dan gaan meneer Kenswil of naar Kenswil, woordvoerder, persvoorlichter voor Suriname, KPS. Maar interview aan man die daar, of naar is daar. Dan moet hij aan man dat je man dat je, ja wat dat boy die zie voor een hellings of nou weet ik veel. Dat je maar voeren, maar scoot of zo. Dus dan man is nog moet die verklaring. Sarah maar voeren en ordenen maar voor even maar sabi. Dat of aan mij leggen maar uit dat keren nou. Minus op niks het mi basi nog dim opdracht het voor tijd met dat keren nou. Suma voeren of suma nog voeren en soort gon voeren of soort gon voeren.
Aman lembo na nga mayo, aman goyman debat ka nga mawat, aman te aman na muna monta ka aman taki, aman pigis sa lembo wani. Maar Lembo is journalist. Maar jere no, maar dat me leg jij toch, hij is journalist. Oh, actie. Maar ik als ondervraagder, ik mag ook antwoorden wat ik wil. Ja, tuurlijk, maar allemaal zoeken voor haar en poer uit jou. Maar dat me leg je uit. Maar dat me leg je een gevaarlijke voor. Een journalist denkt dat hij blijft journalist, maar hij is geen journalist. Bijna een karama een trust nee, maar mijn karama en dat is. Maar dat zei ik aan mijn tegen man. Dan man deed een worsteling naar mij. Ik tak go. Dan moet ik aan sneer tegen mijn tak jongen. Maar ik kan nog reageren pas aan voor. Maar ik kan nog jaren zijn stress. Of ik kan nog begrijpen aan. Maar tegen mijn tak ja, ik heb het ook. Dat staan in de hit. Terwijl het Hollands. Dus terwijl het Nederlandse taal hangt er vanaf. Ik begrijp van het takkie. Toen mag ik dat doen. Lembo het tegen mijn sandatie. Maar ik kan nog pikken maar morgen. Maar midden arki, en mijn arki, dan gaan we bij Jessie. Dan gaan we bij Jessie met arki. Meer als aan het. En het meer naar man, betekent maar dat je een vijfboel. Dus je bedoelt aan mijn woordvoerder? Ja, maar een woordvoerder. Voor Skoto. Voor Skoto. En dan mag ik naar Lembo. En jullie kan me opmerken dat je dat ja, tegen Nederlands als het ware naar de wanati. Dan had ik iemand tegen maar dat je samen actie naar samen tegen. Dat begrijp je met dat. Maar dan gaan we hargo. Dus zo staan is maar een cancel if one day je lukt me staan. Tel hem stel je een vraag, tel maar dat je een minegi antwoord op een vraag dat hij. En van maar actie want je tel maar dat me tegen dat minegi antwoord. Als je vindt dat je niet die antwoord, dan maar tap je want minder de verplicht voor die antwoord dat ze je. Je bent een reporter, je bent journalist. Je mag stellen een vraag. Maar afvallig loopt zo, want afvallig want ik zei naar kondre pe wapen go. En die man is journalist. En mij zoeken een antwoord, ja afvallig. En dan je no, dan wat trauma sa kun jama antwoord dat, maar mina jama antwoord dat. Het mag toch? Ja, het mag. Alles mag. Niks moet, maar alles mag. Maar is dat dan een taak voor een journalist? Natuurlijk. Sanning. De vragen toch? Nou, aan mij ondervraag, ja, als het vraag linksom, rechtsom, boven, onder, aan mijn zoeken antwoord. Maar zelfs een vraag voor aan die ondervraag toch? Hij is niet verplicht om op alle antwoorden te Nee, geven. dat zeg je geen commentaar. Nou dan, maar dat net Dat is niet waar. Mooi zo. Ai. Nu ben ik 3 weken. Ja toch? Ik weet niet wie jij. En ik ga naar Kodrem, Koirip, zo lukken. Zo zijn van me op file. En een broodje, ik draap het aan nou. Ja, voilà, gaat door naartoe. Abrekjes para pasi. Ai. An abrekjes para pasi. Broodje, Salamaka. Toekom drapen. Ai. Anak baik Kita udah pergi datang pak. Oké. 25 Mei 2025. Je bent grap. Fijn is. Dan mau leveren op de Madeira toch? Dan mau 2 hari. Dat met andere woorden af verkiezing ding. Ai, jangan. Ai boy, ai. En plus manis tu, das mina sabiara. Anu mi karama buri tiara. Suma. Amade or kautere. Maar suma jamahan in dat jong. Kautere. Ai. Nama sejeng servane. Eerst van in dat. Sejeng servane. Garam was dat de songs nama of tak want falen sant over verdedigen zelf dit ook. Want dan maak sama tak berada ma fai sap insa. Amata ke mira kautere. Sabi to, maar ja. Na level kautere. Na level kautere isabi to. Mina ma begrijp tak yo. Boom man dena ina ma partij. Dat toch de man ik de nos aan dit van me. En dan boy die zie meneer een canapé. Dat sabi era. No, kon bang. De man takasani isabi to. De Nederlanders abwan spreuken taki. Die zijn wie met pek omgaat wordt ermee besmet. Heb je dat? Maar wie met stront omgaat. Of de stront. Dat is niet verder, want dat is allemaal moeilijk te zien. Heb je dat? Maar men niet de canapé. Want hier is aan die voet daar dat is aan las. Maar de boten hebben op een big grand prijs dat ik de man. Ik vergeet van prijs in jou. Maar anyhow,
Dus volgens mij allemaal kan je precies bouw klaar. Straat die asfalteerde, leg een massa de, een stroomkabel, alles aan hari. Afvoerbuis de. Sabaku project. De man zo'n Sabaku project, brada. Met sari. Met sari, brada. Samsa. Wat min dat jeng? Inasyen. No, Samsa Jim Tori. Brada. Dan sabi ya. Disi. Trouwens, oh ja, omdat ik de karamas net ook met een karapes, heb ik ook precies rapen. Dat ik apres dat ik maar ik allemaal tegen de ik toe. Hallo. Hoe slim kan je zijn? Sabi toch? En de man is niet denk dat alle namen zijn boter dat de ene, want de kuli, de heren staan in de lauw. Staan maar te 10. Dames zorgen dat ik gewoon blakama te gewoon. Dat blakama op een mofo. De mofo tapo. Want dat teki, ik kan draaien van je wanneer dat teki staat geschreven, staat genoteerd. Want de heren staan in de lauw. En dat heb zijn ze nou, ik denk dat met iets dat jong. De blakama weet ik veel, ze mannen die naar NDP naar opnemen, want jong, maar stel me voor dat jong, no want de mannen opnemen hoeven te lakkeren nou. Ook onderzoek als aan je. We hier maar mij takken. Onderzoek kan gebeuren zodanig dat je nou, gewoon niet gaan appreciëren, ja, op patori. Zodra we hier staan op een mevrouw, ik zeg maar dat jong, is dat patori voor VAP, of 10 jaar plan, is dat ben? Isa pa 10 jaar plan. Even takken ons uit nee dat boom. Even isa pa 10 jaar plan. Maar is dat tak boter betekent want je bent dan boter van nee dat. Isa niet toch. Je bent dit zelf eraf. Dat is wel. Maar 10 jaar plan in een sabi. Dan loop ik dat 10 jaar plan mee. Volgens 1980. Sinds in de jaren 60. Dan loop ik bijna 20, 25 jaar na dato. Die boter ze komt op het toneel. En fama do conta para toneel. Maar dan conta que era meu one, disse na meu one. Nee, het tegendeel. Mijn collega's met dat era na hula ba kon er aan, mi sapsai sai na kon, mi sapsai sai na kon tapo. Ara na mande batra que ai frere disse. Maar buku kador, trans dis na lembo stref mi se satak mi na wa met akasan le fasan de. Am dat mi de, am tak mi de tegen man. Maar de eens naar de zand samen takken. Maar man kan maar boeken uit. Die Anama schrijft boeken, maar nou Amerikaan schrijft boeken. En nou Amerikaan een heel diplomaat volgens mij, maar de minister van Buitenlandse Zaken. Vara in de jaren 70, ik kon. Minister George Shultz. Hij schreef een memoires dan. En daarna schreef hij dat Suriname napt op een lijst in 1980 voor de man bij Sakaoneki drapen. En dat aan een boterse takkie. En de DDB tak dat. En de Hollander, de moordenaar voor takkie. Dat naar Amerika schreef in een boek. Toen dat aan het tak man lee. Maar aan het trotor is aan het eigen jaren. Het boek moest gaan door het terminus. Van een lembo kisa boek. Ik zeg het ook. Een lembo kisa boek en dat kwam den de. Ook daar een contact voor. Ik zeg het ook kon bespreken. Oké. In een boek knappen. Oké. Zijn naam ben de onder. Para maar doen de man in Grenade toch. Trans heel Zuid-Amerika continent naar Bakajari voor Amerika, Noord-Amerika. De mij tak en aan de brakka die de man voor de man next te maken. No was man met no ros te drapen. En dan ten dat die, oh ja, de man is hier. De man is voor Palu toch? Dan gaan we de man toe. Dan moet je bakken de progressief, de denk progressief. En ik met dat ken. Trouwens, bonvoerders maar saben. De eerste progressieve partij die bedrijft bij de PNR. PNR, voor minister Bruma. En ze van mij elkaar de mannen toch. Communisten, zogenaamd, dus nooit met elkaar en je bent progressief tegen in sociale dingen, is dat toch. Maar voor zijn communisten, maar met elkaar de man. Maar nu allemaal progressief, allemaal denken progressief, je denkt progressief. Politiek zo.
peloton was pe progressiviteit de. En alle die mannen die bij roko na boot. En de boot is bij roko na den. Den bij roko na boot want sam boot is bij een platform. Voor de je broko voor de je brigeer mee. Eigenlijk alle die mannen den bij winnen verkiezen. Allemaal de leeuw. Ja, brada nga Kulturu TV speciaal voor jou. En brada ja, broeder King. En maar met Bello dat je Bouterse is onterecht veroordeeld. Wel, hij kijkt er naar uit voor met naar Bouterse. Want dat je jongen, ai, mi zou niet want die naar man zien, want mi is niet naar man also. Dat ik ai man snap play. In never get it. No. In never get it. Sala sa machine. Dan is hij in het spel. Oké, maar goed. En kan er morgen snel onverklappen geheim dat je, want kan je 2 jaar tellen zijn, maar alles maar, oh ja, hey brada. Mina sabiara, het niet bij den na kodre no, toch? Mi botei ala sernaman, ras este sernaman, taka manis di de kari ana botse of na fama ne. If je maar straks kan maken, maar plannen. Nee, dat is niet om te kiezen. Nou, als man enak, nou als man, no. Teman veroordelen man batok, ama kisi strafboek batok. Maar nou als man enak, nou als man. Nee, maar teman veroordelen man strafboek. Ja, maar ama kisi strafboek batok. Maar nou amal ko strafvolk ete takere no. Ja, maar nou als man enak, nou als man. Ayere no, nee maar isa tak ya, tu dong mas minder isa. Mina am de dong ay. Ja, no. Nou als man ano leuk, want man kon nak you plan. Maar ayere no, dan logisch te bedoelen don dat maga mas plan. Want no. Sabi toch, 8 december kom. 8 december strak batok. Toch gaan wij kon leggen dat hier nou zogenaamd smaak NDP of vindt dat het de winverkiezing dat ook gamma gras is. Stel dat ik bij jou aan. Maar je gaat positief hebben of negatief, toch? Je gaat mensen hebben voor mensen tegen, maar net zo is het leven. Oké, maar dan zeg je met een attack voor de honderden juka die deden in het binnenland. Zeg je met een attack over dat? Over de mannen die... De man moet jumpen elkaar door het tak no. Je tak over 8 december 15 maand. Zij maken een tak over uno. Zij maken een tak over uno. Als je een tak over uno, nou wakap saja bra. Jana mi presi, jana mi libi, mi madere, mi padere, mi chindere. Zij kan leggen. Ja, mensen zien dat. Dat is nou dede. Dat is nou popchi. Dat is nou popchi. Dat is maar 8 december wana libisma. Er is een open brief geschreven nu naar de president over de veroordeling van de heer Bouterse. Waarom is hij nog niet gevonden? Dus de nabestaanden die vragen nu van, hey, hoe zit het hiermee? Maar dan sorry dat de songers die samen wie pakken gewoon het jaar de mas daar beter. Toch de man vindt dat deed door. Maar dan niks over maar de verdient. Minstens zware tien die thee wat rara. Je hebt dat netje. Die man. No? Ik heb nog geen droom gekregen, man. Bouterse is dat een legende. Hij wordt een nog grotere legende dan dit. Maar om dit te. En ik vind dat hij ligt voor alle gevallen maar in een grondtap om mannen om als maar de schrijft de memoires. Sabi toch de schrijft samsa in de Libi. Zijn doen dan als hij doen. Dat tegen dit is sabi toch. Maar kan komen. Maar ik vind dat hij Bouterse nog wacht die tano de moro. Charen kon no. Die de allemaal de taki adu disi nang adu dati. En terwijl we moro fini, mek den chan Nederland gona tribunal in Den Haag. Tak sernama wande recht de wasap samsa. In de 60 jaar documenten die regering heeft naar Rutte, heeft naar Manis de doen allemaal naar Sempot, één pot nat. Wasabi sang napen in de documenten drapen. Oké, je wil het weten wat er daar staat. En Bas Bouterse misabi dan tak is je sang nap drapen. Je sang nap drapen. Net tegen ina mag met nou wat kijk waar ze de luri. Zeg dat. Maar ze nou berega hier nasi. En deze nou berega nasi im kade allemaal aan. Alla de rasse im kade nen. Want die befetti in de befetti tiu. Die befetti die black man nog die befetti die allemaal. Sabi toch. Ja mensen. Mek den die NDP. U heeft het gehoord, de heer King. Man leest het.
De heer King, grote fan van de heer Boutersen. Ja, ik ben fan. Jongen, maar ik zag zo wat te gaan dat hij. De man beschuldigt je voor moord. Met voorbedachte raden. Ik zag zo wat te gaan dat hij. Dat lukt zelfs aan man. De man heeft wel straffen zo gaan maar zeggen. Met de man, me op de kast straffen zo ba. Want de man is met de man a day 25 mei na de telling. Ik denk, if alles maar aan de blakke man was, if hun staan in Japan is allemaal aan de stemt op NDP, met een trouble win kunnen in een kondre. Dat is opzag. Hoe tak VHP win baga, dat is opzag. Nou, dan moet ik vaarlijk daar. Als ik kan begin ze gewoon boten aan kroejaar op in een kondre. Want dan nou de mannen hoor rekenen, morgen naar het buitenland. Maar soorten allemaal, je moet weinig kan lukken aan mannen, maar ze begin stroten. Ai. Ai, brada. Oké, mensen. Oké, dingen long. Zijn er nog dingen, punten die ze want chaka visie? Want dan wordt tapatori. Ai, Duur long. look nou, brada. Ik doe heel moeilijk, ik weet het niet. Dan doe je long. Nee, long. Dus je wil ook aan Euro van Look nou. een reportage. Verleden is maar bij was aan het na visie. Dus ik ga om de man die zogenaamde man voor het onderminister drapen naar de wanati. En als maar is huur, dan heb ze maar en hij nog maar above. Nou, dus maar is doen dat dingen na volgens mij. Snap je toch? Die man is best zo'n de man naar Brokopondo. En dat was een welgemeende expressie die met was aan dat hij. Verpoeders maar uit het gebied. Snap je toch? Daarna die idee. De man op hij, dat is mij te. 4,5 jaar na dato, de man op hij, dat is mij te. Die NDP kon je naar DNA. Kon je een voorstel. Tijdens maar voor coalitie te keren nou. Dit is een voorstel alleen voor de regering. En ababo paides maar. De regering bij ons paides maar. Met de regering met de money vrij. Dat is mij gestemd tegen. Mevrouw, hier is ben ik naar Bari. En hij ook. Met andere woorden, een voorstel voor NDP. Ik ga die 100 in. Maar onwerken mij naar jou. Onwerken mij naar jou voor de eigen maar voor mij. Die zongen voor kiezen money. En dat is een feit. Dat is een feit, brada. Dus tegen mij is dat Blakaman, ik kies Blakaman. Blakaman is vernietigd Blakaman. Blakaman en ik Blakaman le angry. En als man amor bigi Blakaman en ik alle Blakaman le angry na kondre. Nou maar na koning toch. Amai gedrag eigenlijk een koning. Amai enyang, amai dringi, amai weer alles wat pak. Is dat niet toch? Maar dan moet je niet maar. Maar dat is mijn goreng, dat is mijn soekomoni. Maar Anna, moet je niet maar money. Ama neem een positie pa man kan alles maar money. Maar dan moet je tak aan sapa money. Mooi. Dan moet je tak in een kouteren. Ja, maar ja. Ja, boom. Oké, mensen, je heeft het gehoord allemaal weer van de heer King. De heer King hier te Rotterdam. Maar tak jongen, mi want tak want chitori. En natuurlijk, het is al bijna 5:30 hier. Hoe zie je dat? 6 uur. Dat is Yoruba. Ja, oké, je ziet dat. Een uurtje verder. Ja man, het is dan bijna 2 euro. Goed mensen, bedankt voor het kijken. Wij van Kulturo TV danken u weer. Dat ik aan Ati Bromba, je ziet nou wel afstory. Zo zijn er een lafudeni kiezen. Dat is euro, de man. Lafudeni kiezen. Dus klok ja, wakatu is del. Maar goed, brada Gassa. Rustig aan. We zijn hier bij de heer King en de heer King heeft zijn zegje weer gebracht. En dat is ook, we gaan langer over 2 weken zodat we komen. Dus let hier op de tijd en op de stand daar in Suriname. Dus 5 jaar kom. Heb je comments plaatsen rustig onderin. Nou gaan we jugo, gewoon relax. Takitori en dan volgende week of over 2 weken dat we behandelen de comments voor jullie hieronder. Brokobana Tori met de heer King. De heer King Brokobana. Brokobana skita. Hier nou. Eenmaal de man vindt dat je buiten zullen mag kies gratie. Amana is ook nog een gratie maar
Om voor oordelen man batak. En ik begi alle den dibis ma in een kondre. Alle den rassen. Mek den go denki. Mek den praxeri. Soort foto buiten ze doen. De man is de 4,5 jaar lang aan het bewind. Mek de man taki sa buiten ze furu. Pe atek pota pe egineng. Mek den konanga papiera. Dan mek den gona PG. Dan denk dat PG kan doen wat aan nangadati. Nangadati dat we stroten. Wie spade dat we stroten eten wel eens. Maar je naman kan de sandati. Sabi toch. Dan mek den hoor den mogen. Dan mek den die buiten ze pade. En meneer botsen. Met eigen eerlijkheid. Me wenk den sma. Want je na. En is dat zo mij programmeerde sanisi. Pere kan mij go. Ik ga maar gewoon naar onze cultuur, naar de DTV. En we gaan naar ABC toch. Anti-Bouterse club. Ja, nou, wat zeggen we, Tori? En theatralist Bakka mensen. Dit was het ook alweer voor vandaag. Tetrawiki Bakka. Ja, Iwan Bang, wat is maar dit, hè? En natuurlijk, als mensen altijd jaren, maar ik zie ze naar odi. Vrouw S. Bari ma odi, daar ging op batak met bari ma odi. Met bari brada kennen het odi toe. Ama dorok babaka in Holland, nelek fagi dorok baka isabitok. Maar alle bigis ma internet. Henistani, Joyo, Sneezy, Blakaman, de boesnengere brada niet, barawala mala odi. En me vindt dat jong, brada. Onlek Blakaman, uno fet aan ons rechteren, wie zo'n 1000 partij. Uno fet aan ons rechteren, en een fet af van euro, om gebruiken verstaan. Voor puru. Abong. A hebi dis no tap yara. Seti. Ons respota hebi dis no tapu. O bedenk taka boy puno want abo seteng. Abong. Maar set VAP 10 jaar plan ba. Klari. Dat was het ook alweer, broers. Tot volgende week. Tabong en Lucas Revie. Tambono lugus res yara. Ono ref boom. Horus Ref Bong. Mek alles aan wat komen bong. Wis peude na grond. Tabo. Tabong. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about you. Uno hoor not loop, tambri binus revi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah. Some zie, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader. Vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.